Over de algemeenheid zijn de ideeën die ik heb vaak wel dom, wel ergens interessant, maar vooral heel goed. Al zeg ik het zelf wel, hè. Maar het idee wat ik vandaag heb bedacht, jongens, wauw. Nicole houdt er net iets te veel van om met een zakje chips op de bank te chillen. En aangezien ik helemaal healthy boy ben geworden in 2000... Ja, een snoepje op zijn tijd moet wel kunnen, maar dat is niet mijn punt. Dan kan ik het haar gewoon vertellen, alleen is er dan een kleine kans dat ik de aankomende week op het logeerbed moet slapen. Dus, ik had een beter idee. Ik laat haar alle mogelijke smaken chips kopen in de supermarkt, zodat ze na het opnemen van deze video nooit meer zin heeft in chips. Hoop ik tenminste. Ik moet nog best wel veel smaken als ik dit zo zie. Echt veel chips thuis straks, lekker haar. Al die tassen zitten vol met chips. Ik voelde me heel, heel ongemakkelijk in de supermarkt. Weet je hoeveel geld dit was? Nou? Wat denk je? Nou, je hebt zo goed als alle smaken gehaald. 30 euro. 58 euro 34. Wat? 58 euro aan chips? Ik ben zo vaak in dat gangpad te vinden. Maar nu, ik voel me ongemakkelijk in het gangpad. En terwijl wij het aantal smaken gaan tellen, is het tijd voor de sponsor van deze video. Raid Shadow Legends. Wat zou je doen als je in een woestijn wordt gedropt en alleen je telefoon bij je hebt? Wat je echt zou moeten doen, doet er niet toe. Ik zou gewoon je telefoon pakken en Raid Shadow Legends gaan spelen. Een game die compleet gratis te spelen is en waarbij je door eindeloze opties aan strategieën, innovatieve gameplay modes en mega toffe characters voor alles een reden gaat bedenken om Raid Shadow Legends te spelen. Ben je bezig op je computer en moet je wachten op een laadscherm, is het natuurlijk de perfecte tijd om je champion te gaan levelen in de campaign mode. Moet je wachten op je broodje in de oven, is het natuurlijk de perfecte tijd om je champion op te gaan roepen in de tavern. En als je lekker een van mijn toffe video's aan het kijken ben en er komt opeens een reclame in beeld, is het ook de perfecte tijd om de strijd aan te gaan met Coronar en Yumeiko. Want ook deze maand heeft Raid talloze events, waaronder de Forge Pass Season 7 en meer events waar je Anniversary Points kan verdienen. Ook krijg je in de Prime Gaming Drop van deze maand Genbo The Dishonored, dus gebruik deze code. Maar er is meer! Nieuwe spelers kunnen de game downloaden via de link in mijn bio en die krijgen dan een gratis starter pack met toffe in-game loot. Veel speelplezier en wij gaan weer verder met de video. 28 verschillende smaken chips. Je hebt wel goed je best gedaan. Damn, Nicole. Back in it again met chips kopen. En je bent ook nog steeds niet grappig. Kan je nog polletjes doen? Op of YouTube? Is dat al heel lang? Polletjes zijn eruit, man. En iedereen in een polletje zou stemmen op dat jij niet grappig bent. Maar laat dan even in de comments weten of ik wel een beetje grappig ben. Want last denk ik... Nee, doe me niet. We hebben hier voor ons de drie meest normale smaken, in ieder geval. Ik heb drie van vijf meest normale smaken. Vijf, maakt zei niet uit. Toch? Je zei drie. Lijkt op elkaar. En deze smaken gaan we niet proeven of openmaken, omdat het eigenlijk heel zonde is om dit te proeven om open te maken. Want we weten al wat deze smaak is. Deze smaken en andere smaken die we misschien niet openmaken omdat we ze al kennen, gaan we gewoon lekker doneren aan de voedselbank. Want het zou zonde zijn als we een zak chips openmaken en hem ja, misschien niet opeten. We gaan niet alleen alle smaken van de supermarkt eten, we gaan ze natuurlijk ook een plekje geven in onze top 3. Is er een zak chips uit deze 5 zakken die jij in de top 3 van nu wil hebben? Paprika. Jij was helemaal van slag als jij chips ziet. Ik heb nog niet ontbeten, Nicole. Er zal continu een top 3 van chips op de tafel liggen. En iedere zak die we weer gaan proeven, gaan we met z'n tweeën bespreken. Gaat die erbij of gaat die niet erbij? Als hij erbij gaat, gaat één van die drie weg. En als hij er niet bij gaat, blijven ze allemaal liggen. Het is niet zo spannend als je het zo zegt. Patatje Joppie gaat natuurlijk bij mijn top 3. Ik hoef het niet te proeven, want die hebben we wel vaak in huis. Ik hou niet van patatje Joppie saus, maar wel van patatje Joppie chips. Zal ik jou zeggen dat ik nog nooit patatje Joppie saus heb gehad? Je mist niks. En de laatste deelnemer in onze top 3 is de Doritos Pure Paprika flavor. Maar misschien heet hij wel gewoon pure paprika in plaats van pure paprika. Nou, ik heb wel eens gesproken met Doritos en die zeggen dan gewoon pure paprika, hoor. Hier op de grond naast ons hebben wij alle andere smaken die we vandaag gaan raten. En we beginnen natuurlijk met de all-time favorite van Nicole. Paspoort flavors, Mexico-style chili taco flavor. Wat? Deze heb ik nog nooit gehad. Is dit nieuw? Ik hou wel echt van Mexicaans eten. Als het niet spicy is, want ik ben geen spicy eter. Het ruikt wel een beetje lekker. Het heeft gewoon heel erg de smaak van nacho. Of burritos. Een nacho, maar dan als Pringel. Ik vind hem niet lekker. Mis, ik zou hem eten, maar ik zou deze niet nog een keer kopen. Nee. Dat is het wel heel veel met chips. Ze maken allemaal smaken zoals hier. Paspoort flavors, Mexican style, chili taco. Is het een soort van limited edition? Maar ze plakken er alleen maar limited edition op. Omdat als het niet lekker is of mensen het niet kopen, dat ze het gewoon weer uit de schappen kunnen halen. Ja, en ik vind sommig eten, wat gewoon eten is, moet ook eten blijven. En niet per se in de chipsmaak komen. Ik heb van tevoren wel een duidelijke afspraak gemaakt met Nicole. Alle kaaschips proef ik niet. Maar die proef ik dubbel. We hebben namelijk... Kou. De kaassel en metalen flavor. Ik ben dus geen koude kaaseter, alleen gesmolten kaas en kaaschips.
Maar dit is echt zo'n specifiek kaas die ik ook niet heel lekker vind. Ja, nou succes met proeven. Voor jullie zal ik dit proeven. Je moet even ruiken. Nee, ik wil dit niet ruiken. Laat me één snifje proberen. Wacht, moet ik even een moment voor pakken. Gewoon een vraag. Is er iemand die naar de winkel gaat, deze chips pakt en zegt... Oh, lekker, even een chippy eten. Dat is mijn lievelingschips. Want dan ben je echt gestoord. En we hebben dan maar gelijk twee kaaschips varianten uit de lucht te helpen. Krikkies. En we hebben de goals. Hebben we nog meer kaaschips eigenlijk? Ja, nog meer. Dit is echt mijn favoriet. Ik ga deze vanavond eten. Ja, maar waarom zit je dan niet daartussen? Of vind je naturel toch lekkerder? Nee, ik vind deze lekkerder. Nou, dan mag je naturel weghalen en die naar neerleggen. Ja, normaal. Dit is Bram, hè? Bram Krik, hallo. Dat doen we niet. En? Lekkerder dan krikkies? Nee, maar dit is een beetje... Oeh, sorry. Oh, dat vleugje op mijn neus inkwam is echt niet lekker. Dit is echt van die oldschool peanut flippers, weet je wel. Met die dingen erin. Dit zijn echt van die chippies waar je handen helemaal van kaaslucht van gaan ruiken. Zo bedoel je? Ja, dan ben jij voor mij gewoon op dat moment even de meest onaantrekkelijke persoon ter wereld. Sorry, maar ik vind ook dingen die jij eet wel eens niet lekker. Er is niks zo heftig als kaaschips lucht op een mens. Als ik yoghurt ruik... Oeh, spitting facts. Zo irritant ben jij. Nibbits. Ah. Hoeven niet te proeven. Gaat die in de top 3? Nee. Ja. Maar nibbits kan je wel zo... Het is echt erg hoeveel dingen jij van chips weet. En het is echt, jouw liefde voor chips gaat echt... te ver. Lars, chips. De chips zit eronder, maar dichtbij. Cool American. Lekkere smaak, maar vooral een lekkere smaak als je hem doopt in iets. Dus een dipsaus, guacamole, dat soort salsa-achtige poep. Heerlijk. Maar als je die dipsaus niet hebt, ook lekker. Ja. Ik had het niet met jou moeten doen. Volgens mij vind jij alle chips lekker. Nee, ik vond die Emmentaler net niet zo lekker. Eén chip van de 28 smaken die Nicole niet lekker vond. Deze weten we hoe het smaakt. Jullie weten hoe het smaakt. Hij gaat niet in de top 3. Maar we wouden hem wel even futuren in onze list. Nou, als we dan toch bezig zijn met chips die niemand lekker vindt. Nou, die vindt iedereen wel lekker, maar man. Deze vindt je vader heel lekker. Vindt mijn vader deze heel lekker? Ja, ik vind hem niet lekker, maar als je op tafel staat, eet ik hem wel. Ja, maar dit is dus het probleem bij jou. Ja. Jij vindt heel veel dingen niet lekker, maar zodra jij iets kan snacken of iets eet je het. Healthy lifestyle 2023. Ik ben elke dag sporten, koud douchen, push-ups, buikspieroefeningen, planks, stretchings, yoga. Alles doe ik tegelijkertijd. En jij, chips op de bank. Ik heb gewoon een probleem. Ik kan er niks aan doen. Zo kom je hier niet mee weg. De bedoeling van deze video is dat jij al deze smaken proeft en klaar bent met chips. Dan wil ik hem best proeven als het moet. Dit is het probleem. Ik denk niet dat het gaat werken. Deze gaan we niet openmaken, want jij vindt hem niet lekker. We hebben hier Tirelli's Red Sweet Chili Pepper. Oh. Smaak. Dit lijkt me dus niet lekker, want ik hou niet van pittig. Nee, maar ik vind dit wel vet. Kijk, er staan allemaal mensen die peper vasthouden op de voorkant. Ja. Deze is niet pittig. Nee, maar hij is zeg maar zoet. Maar er zit een beetje een zoetige dropsmaak aan. Drop? Ik weet niet waar ik het vandaan krijg, maar ergens in mijn mond gaan de dropsensoren aan. Nou, dus geen drop. Ik heb wel inmiddels al een paar stukjes op. Want mijn ontbijt was ik ook vergeten deze ochtend. Wie is het probleem is dat jij niet ontbeten hebt? Nou ja, het probleem van degene die hier de boodschappen doet. Ja, maar wij hebben een huishouden waar we allebei equal zijn. Dus jij kan ook de boodschappen doen. Dat is waar. Ik zou deze dus niet kopen. We rammen er doorheen, maar ik moet zeggen dat tot nu toe... De top 3 is al vanaf het begin van deze... Oh nee, trouwens. Krikkies. Maar voor de rest, bij mij is er niks veranderd. Dus ik wil ook even vandaag wil ik denken van wauw, amazing. Good taste. Misschien komen we het nog tegen, hè? Misschien zit het wel in deze Lay's Grilled. Gerookt. Gerookt, is dat een smaak? Ja. Damn. Nou, de vorige keer dat ik dit proefde, dacht ik al gelijk. Dat gerookte doet mij denken aan vis. Ja, maar het smaakt niet naar paling. Alleen dat gerookte associeer jij met paling. Ja, en dan vind ik het niet lekker. Ik zou deze niet kopen, maar zeker weer niet. Ja, maar is er überhaupt... Nou, ik... Ik zou die sweet chili van net niet proeven. Niet kopen. Die Emmentaler zou ik niet kopen. Nee, maar deze zou je ook niet kopen, zeg je net. Als er niks anders is, zou ik deze kopen. Als er iemand van jullie nog een soort van manier heeft om dit te verhelpen, dan let me know in de comments. Want ik ben het ten einde raad. Misschien is het dan een idee wat gezondere chips te gaan eten. Normaal gesproken hou ik niet zo erg van maischips, maar ik hou wel van popcorn. Maischips en popcorn is een heel ander iets. Maar valt dit onder chips of is dit popcorn? Nou, dat is dus nu de vraag. Valt het onder chips? Want het is ten eerste een driehoek. Maar dat zijn Doritos. Popcorn, en het is niet gefritureerd. Wat is de definitie van chips? Ga jij het even opeten? Ga ik het even opzoeken? Het begrip chips heeft twee verschillende betekenissen. Dunne aardappelschijfjes gebakken in olie of vet. Of eufemistische vloek. Oh, chips in plaats van shit. Wat vind je van de popcorn chips? Heel lekker. Waarom hou ik dit dan niet gewoon aan kijken? Omdat dit wel zoet en zoutig is. En ik vind wel dat zoutige...
net wat lekkerder. Dus eigenlijk ook gewoon popcorn in een zak. Het ding is met gezonde chips, is zeg maar gezond, alleen vaak gewoon niet lekker. De zeezoutgroentechips. Als je jouw neus even lekker in het zakje stopt, dan ruik je ook gewoon planten. Het is namelijk gemaakt van wortel, pastinaak, rode biet en zoete aardappel. Nou, dan heb ik, ga ik voor jou, ja, ik doe gewoon zo en het chipje wat ik pak moet je eten. Af. Shit, hé, dit is de wortel, denk ik. Ja, maar wortel vind ik heel lekker. Waarom eet je dan zoveel chips als je wortel ook lekker vindt? Ik heb ook altijd wortels in de koelkast. Die neem ik ook best wel vaak. Ja, dat is wel waar. Niet lekker? Ik moet nog een hapje nemen, dus ik kan het ook skippen. Ik zou het skippen als ik jou was. Nee, ik doe voor het. Er zit een hele rare nasmaak aan, want het is natuurlijk gewoon groente. Dit is pastinaak? Nice. Ik denk het wel. Een pastinaakje, a day keeps the doctor away. Damn. Weet je wat het is? Het begint lekker met lekker kruiden. Lekker de chips smaakt. En dan wordt het groente wordt stompig. En het begint zijn groente smaak terug te krijgen. Ik kan er niet eens meer van praten. Helemaal mondloof vol sap. Deze komt niet eens in de buurt. Kijk, van ik dit. Snap best dat ze echt een alternatief zoeken om chips gezonder te maken. Maar het is dit wel... is het niet. En dan nu een alternatief van chips die wel lekker is en ook gezond. Want hier zit 50% minder vet in, omdat het dus ovenbaked is en niet uit de frituur komt. Natuurlijk heb je deze ook in naturel, cheese, je hebt allerlei smaken. Alleen omdat wij dus niet drie verschillende soorten paprika chips wouden en drie verschillende soorten patatje joppie, hebben we gewoon aan alle merken gewoon een ander smaakje. Ja, barbecue ovenbaked. Weet je wat? Erg lekker. Is al vet. Nee. Ja, de puur paprika. Waarom niet voor die? Nou, als we er nu een beetje mee gaan nemen in onze vooruitgang van de shit. Van de shit. Van de chips. Je ziet, dat is een eufemorische verspreking die ik hier doe. Dan hebben we nu een lekker smaakje wat een beetje lijkt op paprika. Maar wel een stuk gezonder. De volgende vrij bijzondere smaak is de Ribble Chips Sour Cream Onion. Ik heb wel veel Sour Cream Onion chips gegeten. Maar dan vaak van Pringles of van die Sensation dingen. Deze, maar niet gewoon van dit. En op zich... Deze is echt lekker. Ja? Ja. Alleen wat ik met deze chips wel heb is, dit neem je niet even zo... Nee, dit is echt een smaak waar je zin in moet hebben. Deze zak chips is een beetje zoals jij bent. Een smaak waar je zin in moet hebben. Ik heb zin in jou. Ja, het zit in de sperpsmaak, toch? Ja. Ah, die pakken we niet, want we hebben hier de Ringlings. Ui en fijne kruidensmaak. Nou, wel lekker. Maar ook weer met dit. Wil je deze? Nee. Je zit nu alleen maar te eten en gek te doen. Wat vind je er nou van? Echt lekker vind ik deze. Dat is precies hetzelfde wat ik met die kaasje vind. Dit is gewoon zo'n lekkere stinksmaak. Ja, en dat is waarom die bij mij gewoon lekker die kant op gaat. Als je thuis nu kijkt, probeer gewoon eens de meest random smaak in je hoofd voor chips te bedenken en zeg het. We hebben hier namelijk peanut salted caramel donuts. Deze heb ik eerder zo'n proefverpakking van iemand gekregen. Ja? Ik vond ze lekker. Lijkt gewoon een beetje op een kontgaatje. Dat kan niet, dat is vies. Lekker. Nou, het is niet vies. Nee. Nee, het is niet vies, maar het is ook weer niet dat je denkt van wauw. Het is zeg maar pindasmaak, maar er zit iets zoets in. Als ze deze smaak zouden doen bij die popcornchips, dan is het denk ik een lekkere combi. Want dan heb je die luchtigheid van die popcorn, maar met die zoetigheid. Tyrols, sea salt en vinegar. Ik hou nooit zo heel erg van die sea salt vinegar soy. Ik ben niet zo van vinegar. Maar... Weet je wel wat vinegar is? Ja, vinegar is toch azijn? Ja. Waarom zou je azijn op chips doen? Ja, maar dat vind ik ook een ding. In Engeland eten ze dan chips met zout en vinegar. Maar dat zie ik hier. Kijk eens hier binnen in het chipje. Wat voor... Dit is jouw chipje, denk ik. Nee, je gaat hem zelf in je mond stoppen. Dat zei je gisteravond ook niet. Wow! Je doet de smaak maar even weg. Mocht ik je ooit hebben uitgelachen voor een chips die je uitzoekt, als je deze chips eet, ben je echt gek. De laatste drie smaken... zijn Doritos Double Pepperoni Pizza, Lay's Strong Hot Chicken Wings Flavor en de Lay's Max Double Crunch Sparrow Flavor. Damn, de chips ziet er wel echt lekker gekruid uit. Gewoon echt. Ik heb niet het idee dat ik pizza proef. Dat is echt Amerikaanse, dat mensen echt proberen pizza smaak te doen op dingen die niet pizza smaak hebben en dan is het vaak niet lekker. Het proeft te chemisch om lekker te zijn. Zullen we dan eerst de hete doen, want ik denk echt dat die Sparrow Flavor echt ja, in de top 3 gaat komen. Ja, hier heb ik echt zin in. Ruikt wel lekker. Het proeft wel naar hot wing, maar het proeft echt naar het stuk van hot wing wat misschien niet lekker is. Niet de kruiden en zo, maar ruikt wat kippiger, proef je echt, weet je wel. Ja, en als je zo ademt, is je best wel heet. Nee, ik zou deze niet kopen. Nee. 27 chips maken verder. Hebben we de laatste hier. Ik had echt heel veel van deze smaken nog niet geproefd, maar heel veel vind ik ook echt gewoon niet lekker. Zo niet lekker dat ik denk van, waarom zou dit in de supermarkt liggen? Omdat ik gewoon, zoals die dubbel pepperoni denk ik wel, van ja, dat smaakt eigenlijk... Vindt iemand dit echt lekker? Want het smaakt eigenlijk net naar niks.
Ik vind het wel lekker. Het is niet spare rib. Nee. Want je moet hem even op je tong laten doen. Ja, ja, dat doe ik. Ik heb hem op mijn tong zo. Maar wat dit chipje lekker maakt is die crunch. Ja, en dan die ook crunch nog wel die lekker. Beetje vleesige smaak. Van alle smaken die er zijn, zijn dit onze meest gekochte smaken. Degene waarvan wij denken, als we even zin hebben in chips, grijpen we het snelst hier naartoe. Maar ik denk van alle smaken die we vandaag hebben geproefd, die nieuw zijn, die we nog nooit hebben gehad, dat de Lay's barbecue gewoon een plekje krijgt hiervoor netjes. Ja. Of de spare rib, sorry, barbecue. Spare rib, joh, het lijkt allemaal op elkaar. En nu, de vraag van de video. Heb jij door het proeven van 28 smaken chips meer of minder zin in chippies gekregen? Nou, ik hoef wel even de komende uren geen chippies. Is het toch nog ergens gelukt? Maar van... Yeah.